Welkom bij de Zeeuwse Top 40. Nog 1 weekje en dan is het zover. Je hebt dus nog 1 week om te stemmen op je favoriete artiest. Maar Elsa, waar gaan we vandaag mee beginnen? Miss Mout. Dat is nederpop, scheldepop, pop aan zee. Ja, en daar moeten ze dus heel veel voor oefenen. Smout is Bargoens voor vertrouwen. Bargoens, dat is een oude... Ja, oud-Nederland. Betekent ook wel iets een kans van slagen geven. Dus dat is ook wel heel mooi. Met de muren dicht tegen me aan. Een ongekend verlangen. Ja, en het is natuurlijk gewoon Zeeuws voor smeer, voor vet. Ja, vet dan met name. Vet. Niet smerig, maar vet. Was maar iets. Een manier om... Ik zing het liefst in het Nederlands, dus zo is eigenlijk de keuze tot stand gekomen. Want we hebben ook wel wat Engelstalige covertjes en zo, die hebben we in het verleden wel gespeeld. Ja, dat gaat me toch niet zo heel goed af, want mijn uitspraak is niet zo heel denderend. Dus, en ik vind het gewoon heel fijn om in het Nederlands te zingen. Ja, en ook te schrijven, denk ik. Want Ja. wij hebben samen de meeste teksten geschreven. Ja. En wij schrijven makkelijker in het Nederlands. Dus. Het is niet autobiografisch, maar ja, het zou zich in het leven kunnen voordoen, zeg maar. Als ik jou zou zien, voel ik mij zo verloren. Jij van mij dan buiten. Ik denk een liedje van ons, er zit sowieso een akoestische basis in. Er is altijd een slaggitaar en die heeft best wel een belangrijke rol in het liedje. Soms spelen we ook met 2 akoestische gitaren, soms spelen we volledig akoestisch. We zijn heel erg bezig nu om aan meerstemmigheid te werken en dat is iets waar we ons echt mee willen gaan profileren, maar daar moeten we nog heel hard op studeren omdat het heel moeilijk is. De nummers worden altijd op een beetje op dezelfde wijze globaal gezien geschreven. Ik denk dat we op basis daarvan wel eigenlijk een echte eigen stijl aan het ontwikkelen zijn. We proberen heel open te zijn in de muziek. Niet per se te ingewikkeld. Mooie liedjes, dat willen we. Waar ja, luistermuziek willen we maken. Gaat verder, maar de reis houdt weer op. Ja, en als de basis gewoon goed is, dan merken we dat eigenlijk alle 4 wel. Dat we meteen denken van yes, dit is het en dan gaan we aansluiten. Er zijn bepaalde podia waar we van dromen om daar ooit eens te mogen staan. Bijvoorbeeld zo'n podium als Concert at Sea, dat zou fantastisch zijn. En als we zulke dingen zouden mogen doen, dan komen er wel dromen uit. Zolang je plezier kan beleven aan de muziek, dan mag het voor mij zo lang duren en zo ver gaan als het maar kan, zeg maar. Maar ja, goed, plezier is wel het belangrijkste, denk ik. Voor ons alle 4 ook wel. Als jij wakker wordt, ben ik al lang vertrokken. Dank jullie wel. Goed. Hij me kun niet houden, nee vergeet het maar. Wat hij vandaag zei, dat wisten ze gisteren al. Een beetje zeuren, een beetje zagen. Geen mens die had verbied, nee als je dat niet meer zou horen. Dan ben je te diep. Toen oma jong was, ooit niet anders als appels, groente, vlees of vis. Dus als ze nu in een winkel komt, valt zij flauw van de keus die er is. Dan zei ze nasi, pasta, knoflook. Je vreet die troep misschien, maar als je daar me het beheven, dan kom je niet naar mij. Een beetje zeuren, een beetje zagen.
zich te bos te vraag. Je naast een vroos op bed. En dat nu als je zomer is, wordt de kachel al aangezet. Maar als je die meid op straat te lopen ziet, zo nakend in gezicht. Dan maar klagen, dokter, dokter, ik heb het zo in mijn rik. En na de bus mist mooie wachten, 2,5 uren. En na je in de polder woont, zal het zeker nog een dag duren. Een beetje zeuren, een beetje zagen. De wereld is ver weg. En mijn opa, die kreeg al heimwee. Je stapt voorbij de nacht. Een beetje zeuren, een beetje zagen. Een mens die had verbiedt. Nee, als je dat niet meer zou horen, dan ben je uit de tijd. We gaan naar Oost-Zeeuws-Vlaanderen, naar Ambras. Niet naar de band zelf, nee, ik ging met de voorzitter van de fanclub op stap. Ambras is van grote betekenis voor het behoud van de taal, dus het dialect van Oost-Zeeuws-Vlaanderen en ook van de cultuur. Tenminste, dat vinden ze zelf. En daarom is al jaren een hele grote wens van ze dat ze een eigen plein of straat krijgen. Voorzitter van de fanclub van Ambras is burgemeester Mulders. Ja. Maar wat denk je daarvan? Ja, het is een straatnaam geven is altijd een heel gedoe. Daar moeten allerlei eisen aan voldaan worden, ze moeten bekend zijn. Nou, dat is geen probleem. Ze moeten goed kunnen zingen, kunnen ze ook. Ze moeten gezellig zijn, passen in de cultuur van Hulst, dat doen ze ook. Alleen één ding is van, ja, eigenlijk wordt pas een straat vernoemd als iemand uit de tijd is. Zo? Ja, dat kan. Dat zou kunnen. Maar die kans is 1%? Ja, ik schat hem wat klein in. Ja, Jefken is getrouwd. Hij zit in de misère. Hij zit in de misère. Ja. Hoe staat dit? Ja, dat staat wel. Maar daar heeft de gemeente niks over te vertellen, hè? Ik denk als hier Ambrasplein staat, dan zou je kunnen denken, het is binnen Ambras. Zijn vrouw trekt erop uit en Jef blijft in de muit. Hij moet daarbij nog dansen, zoals zijn vriendje fluit. Ja, Jefken die het prul. Nou, het Basiliekstraatje, dat zou het Ambrasstraatje kunnen worden. Alleen ja, het is wel modern, het is wel nieuw, hè? Dat vind je niet passen? Of dat nou past bij ze? Nee, het is meer een beetje de tijd terug eigenlijk. Zeg burgemeester, Ambras vindt dus zelf dat ze heel veel betekenen qua dialect en cultuurbehoud voor deze streek. Ja? Wat is daarvan waar? Ja, dat is absoluut waar. Dat is absoluut waar. Als je ziet wat voor liedjes ze zingen over de historie van toen en de tijd van toen. Ja, dat is echt die cultuur, die brengen ze zo voortreffelijk naar boven. Dat is echt goed. Je waan je weer in die tijd, bij wijze van spreken. En een beetje met een lach en een grol. En ja, dat doen ze perfect. Chef zegt het is met schuld, je zijn me omgeluld. Zo kan het niet blijven duren, ik verliezen mijn geduld. Wel jonkman trouwt toch niet, of gij komt in verdriet. Want vrouw... Het wordt dus geen Ambrasplein. Een straat kunnen ze ook op het buik schrijven. Ja. Maar je wilt de gemeenteraad iets anders voor gaan stellen. Er is nog een andere mogelijkheid en dat is Ambrassteeg. Zullen we hier op plakken? Nu kan je dit over hebben.
Maar ik denk dat Ambras van zijn voorzitter toch iets beters verwacht. Ja, dat denk ik ook, want dit wordt Ambras. Je weet al waar je geen pitsplekken eigenlijk. Ik denk dat ik 13 of zo was, dat ik voor het eerst in aanraking kwam eigenlijk met QB the Blizzard vroeger en Living Blues, een beetje de oude mannen van de Nederlandse blues. En ja, met name Rory Gallagher, die had toch eigenlijk wel de doorslag. Ja, waarom? Ja, nou ja, door zijn inzet, zijn groove, eigenlijk met name zijn groove. En dat is eigenlijk nog steeds wat eigenlijk de juke joints behoudt eigenlijk. Ja. Chew, one, chew, chew, one, chew. Chew, one, chew. Maandag is herstellen van het weekend. En soms is het wel erg nodig, want ja, we zitten natuurlijk door heel Nederland en fijne half Europa soms. En nou ja, dat is soms een erg heftige weekend. En nou ja, goed, in ieder geval doe ik al de boekingen, dus dat betekent dus op maandag ook al starten met e-mailen en bellen enzovoorts enzovoorts. Ja. Dat doen we bijna elke week. Want ja, weet je, dat heb je toch nodig om een beetje scherp te blijven en fris. Nieuwe nummers, optredens te evalueren, hoe is het gedaan, dat zo houden, doen we dingen anders. Is ook nog een stuk verder. Ja, iets meer hoog. Wat we de laatste jaren hebben gedaan is dat we niet alleen blues hebben gespeeld, maar een stuk uit Zydeco hebben gepakt. Dus wat meer stijlen gemixt, samen met de rock rolling blues die we eigenlijk al speelden. Zodat we toch wat veelzijdiger zijn geworden in de loop der jaren. En dat is in ieder geval iets wat we de komende tijd willen doorzetten. Het is ook niet iets waar we daar heel diep over nadenken, moet ik zeggen. Maar het gebeurt, want je luistert naar muziek en dat pik je op en dat verwerk je in de nummers die we schrijven. Eigenlijk ook de introductie van de accordeon, jaar of ja, hoe is dat al mee geleden? Ik denk een jaar of 8 geleden of zo. Is eigenlijk een natuurlijk gegeven eigenlijk. Een mandoline introductie in de band en ja, soms een akoestische gitaar. En we vinden het eigenlijk wel leuk om al die soort stijlen door elkaar te verzollen. Ik denk dat we de weg die we zijn ingeslagen zullen voortzetten, waarbij we niet uitsluiten dat er nog andere invloeden ook in terugkomen, maar wel altijd binnen de heel herkenbare, energieke stijl van de juke joint. Dat blijft, maar wel met mix van alles en nog wat. Dus ik denk dat er nog een berg... Doedelzak misschien? Ja, wie weet. Zeeland qua blues is uiteindelijk gewoon een heel beperkt gegeven. Dat is nu eenmaal zo. Vroeger was de enige die wat aan blues deed, was hier zo Porgy en Bess en Terneuzen. En voor de rest was het eigenlijk minimaal gewoon. Nu zie je toch een beetje met de bluesdoeters en met het bluesfestival ja, dat er nog steeds meer waardering en erkenning komt bij een hoop mensen die denken van hey, in eerste instantie dachten van blues, dat vind ik helemaal niks. En die kom een keer en die helemaal overstaan, weet je wel. Ik bedoel, die hebben toch nog steeds een soort vooroordeel van blues, van dat is toch een beetje oude sunny muziek. En, terwijl we een hele jonge band zijn. Terwijl we een jonge band zijn. Ja. De Juke Joints! Ja, voor vandaag zit het er weer op. Nog 1 weekje om te stemmen naar je, want volgende week is het Hemelvaartsdag. En dan is het zover. Dus snel naar www.omroepzeeland.nl. Tot volgende week.